Als ik de teleurstelling zag, als ik zei, oma, ik kom niet op uw verjaardag. En ik mijn weekend lang weer gaf, voor andermans wel en wee. Dan dacht ik, gelukkig heb ik toch nog ORT. Als ik met kerst weer een ruzie suste, en met oudjaar menig brandje bluste, en met de wallen onder mijn ogen de volgende dag er gewoon weer was, on New Year's Day. Dan dacht ik, gelukkig heb ik wel weer die ORT. Blaadje omslaan. Als ik weer hoorde hoe gezellig het was. En wat jammer dat je er niet bij was. Maar we doen het zeker nog een keer. Over een week of twee. Oh, maar dan moet je weer werken op zaterdagavond. Maar ja, jij hebt dan wel weer... jij hebt dan weer ORT. Iemand in een netpak heeft bedacht, en waarschijnlijk door de weeks en overdag, dat die loyale mensen in de zorg die hun salarisstrook toch niet kunnen lezen en werken uit hun hart en niet voor hun portemonnee, die kunnen best wel zonder ORT. En ik zeg, handen af van die ORT. En likes op Facebook en 18 maart demonstreren.